Toen Mowgli na zijn gevecht met Shere Khan de raadsels verliet, daalde hij de heuvels af in de richting van de velden, waar hij wist dat de dorpelingen wonen. De naam Shere Khan bleef maar door zijn hoofd spoken. Shere Khan, Shere Khan, Shere Khan. Mowgli was er zich heel goed van bewust dat hij daar op de raadsels een doodsvijand voor het leven had gemaakt. En jouw botten gooi ik in de Wainganga-rivier. Hij liep langs het hoogste pad dat bezaaid was met grijsgrauwe rotsen en doorkleefd met ravijnen. Na een tijdje kwam hij aan in het dal. Hij zag hoe de jungle met een sierlijke bocht in de weilanden neervlijden. Overal graasden koeien en de vos. En toen zag hij in de verte